wacht even tot iedereen zit. Ja. Dank u wel. Edo Achtbaren. Wij begonnen ons requisitoor met de opmerking dat onderzoek Avestrus een verhaal wordt van ongekende en opportunistische zelfverrijking van een kleine groep mensen. Dat verhaal is het ook geworden. En aan het einde van het requisitoor komen wij tot de conclusie dat onderzoek Avestrus een veelvoud aan corruptie te relateren strafbare gedragingen heeft blootgelegd. Zowel van personen werkzaam in de private sector als van verschillende ambtenaren, waaronder de minister van Infrastructuur, Integratie en Ruimtelijke Ordening. En de gemene delen van al deze gedragingen is dat deze steeds van niet integer handelen getuigen en voor het eigen financiële gewin zijn van verdachten. Onderzoek Avestrus is wat dat betreft een wat cynisch verhaal geworden. Verdachten hebben hun kans afgewacht totdat verdachte Sievinger minister werd, inclusief Sievinger zelf. En verdachten wisten ook heel goed dat hun handelen niet ethisch was, fout was en strafbaar was. Ze hebben daarom vanaf het eerste moment alles in werking gesteld om hun daadwerkelijke acties en intenties voor de buitenwereld verborgen te houden. Hun handelen was berekenend, wel overwogen en doortrapt. Ze dachten hiermee weg te komen en ze deden er ook alles aan om dit voor elkaar te krijgen. Tot het laatste moment. En als het moest gebruikten enkele van de verdachten hiervoor de spreekbuis die zij als invloedrijke personen in Aruba tot hun beschikking hadden. En dit alles heeft grote beschadiging van het publieke vertrouwen in de objectiviteit van de beslissing van ambtenaren in Aruba tot gevolg gehad. En beschadiging van dat vertrouwen raakt en schaadt rechtstreeks de effectiviteit van het functioneren van de overheid in Aruba. En dit alles voor het geldelijk gewin van verdachten. En ze hebben hiervoor hetgene gebruikt, misbruikt, wat juist zo schaars is in Aruba, de grond. En geen van de verdachten geeft enige blijk van erkenning van zijn of haar schadelijk handelen. Verdachten hebben alles in het werk gesteld om het afleggen van verantwoording te voorkomen. Waarbij ook niet werd geschuwd om de vinger richting het Openbaar Ministerie of de Landsrecherche te wijzen. Om het Openbaar Ministerie politieke vervolging te verwijten. Ter illustratie, enkele dagen geleden noemde verdachte Sievinger tijdens een radioprogramma een officier van justitie hier niet aanwezig nog een racist en een narcist. In de reeks van persoonlijke aanvallen op het Openbaar Ministerie en de Landsrecherche vinden wij dit wel een dieptepunt. Maar al deze verwijten van enkele verdachten, tegen de achtergrond van het strafbare handelen van deze verdachten, blootgelegd in onderzoek Avestrus door de Landsrecherche, is net zo verwerpelijk als dat ze absurd zijn. En enkele verdachten verklaren dat hun handelen te maken heeft met de cultuur in Aruba. Dat Nederlandse officieren van justitie hier niets van begrijpen. Arends verklaarde op zitting dat het feit dat ze aanvragen heeft gedaan via katvangers te maken heeft met politiek. Andere verdachten verklaren dat hun handelen niet meer is dan mensen helpen in de kleine gemeenschap van Aruba. Vooropgesteld, wij kunnen ons geen enkele cultuur voorstellen, waar ook ter wereld, waar deze gedragingen worden geaccepteerd. Het omkopen van een minister, via schijnconstructies een land oplichten, witwassen, plegen van valse ingeschrift en verduistering. Het verschuilen achter de Arubaanse cultuur en gewoontes is daarbij ronduit kwalijk. Schadelijk voor de gehele samenleving van Aruba. Schadelijk voor het imago van het land Aruba. Want door dit te verklaren impliceren verdachten dat hun handelen, strafbaar handelen, onderdeel is van het land en de cultuur in Aruba. In een poging om iedere straf te voorkomen, hebben verdachten geen enkel bezwaar om de gehele Arubaanse samenleving in een slecht daglicht te plaatsen. En de misdrijven in onderzoek Avestrus laten geen andere conclusie toe dan dat verdachten zich ernstig te buiten zijn gegaan aan grenzeloos en strafbaar gedrag. Zeker wat betreft verdachte Sievinger. Het in hem als minister gestelde vertrouwen heeft hij niet alleen beschaamd, met zijn handelen heeft hij aangetoond dat het land Aruba
en haar bevolking dat vertrouwen onterecht in hem hebben gesteld. Een groot deel van deze verdachten hadden daarbij een vooraanstaande en prominente positie binnen de Arubaanse samenleving. Maar deze positie heeft verdachten niet verhouden strafbare feiten te plegen. Sterker nog, deze positie hebben ze juist misbruikt om deze feiten te plegen. Zij vinden dat regels niet voor hen gelden. In dit alles rekent het Openbaar Ministerie de verdachten zwaar aan. En afsluitend. Hopelijk is onderzoek Avestruz voor ambtdragers nu nog in dienst een waarschuwing. Doe niet mee aan zulke praktijken. Niet alleen is het moreel verwerpelijk en ontwricht de maatschappij, het heeft ook vervelende gevolgen als je gepakt wordt. En datzelfde geldt natuurlijk voor burgers, ondernemers. Door je aan mee te doen, zorg je ervoor dat corruptie blijft voorwoekeren in Aruba. Maar hopelijk zijn ook de verklaringen van verdachten op zitting. Wat een impact een dergelijk strafrechtelijk onderzoek heeft op iemand zijn of haar persoonlijke leven. En zeker de impact op de familie in afschrikmiddel. Verdachte Sievinger vertelde hier gisteren nog over tijdens de behandeling bij zijn persoonlijke omstandigheden. Uiteraard is het Openbaar Ministerie zich ook bewust van de grote impact die zo'n strafzaak voor verdachten en hun familie heeft. Dan komen wij bij de strafeisen. De door ons geëiste straffen zijn gebaseerd op de ernst van de feiten, de omstandigheden waaronder de feiten zijn begaan en de persoon en persoonlijke omstandigheden van de verdachte. Het Openbaar Ministerie kijkt erbij naar de publieke positie van de verschillende verdachten als het wederrechtelijke voordeel wat zij hebben genoten. Ook hun proceshouding weegt mee. Ook het tijdsverloop en het al dan niet aanwezig hebben van een strafblad wordt meegenomen. Het Openbaar Ministerie maakt dus evident onderscheid tussen de verschillende verdachten. Zeker wat betreft hun rol en handelen. En dat zult u ook terugzien in de verschillende strafeisen. Op voorhand, het Openbaar Ministerie meent dat ambtelijke corruptie in beginsel eigenlijk altijd een onvoorwaardelijke gevangenisstraf rechtvaardigt. Enkel in uitzonderlijke gevallen zullen we hiervan afwijken. We beginnen bij verdachte Biemans. Wij vragen u verdachte Biemans integraal vrijheid te spreken. Verdachte Harms. Een ondernemer die grenzen heeft overschreden om zichzelf en zijn ondernemingen te bevoordelen. Deze grenzen heeft hij overschreden, maar het is naar de mening van het Openbaar Ministerie meer te ver rekken van bepaalde grenzen. Dit had Harms moeten weten en dat wist Harms ook. Maar zijn handelen staat niet in verhouding tot de overige verdachten. Wel heeft verdachte profijt gehad. Verdachte Harms heeft geen strafblad. Onze eis is een taakstraf voor de duur van 100 uur en een geldboete van 25.000 florien. Verdachte Winterdal. Duidelijk een katvanger. Winterdal. Duidelijk een katvanger. Gezien haar persoonlijke omstandigheden en haar beperkte rol en aandeel, zullen wij verzoeken Winterdal schuldig te verklaren, maar geen straf op te leggen. Onze eis is dus schuldigverklaring zonder oplegging van straf. Richardson. Verdachte Richardson is als katvanger gebruikt, maar heeft, naar eigen zeggen, ook daadwerkelijk een bijdrage geleverd in het zaakdossier een en dat als bestuurder van een vennootschap. Onze eis is een gevangenisstraf gelijk aan het voorlopige hechtenis, plus een geheel voorwaardelijke gevangenisstraf voor de duur van 2 maanden met een proeftijd van 2 jaar. Dit houdt in dat verdachte Richardson van het Openbaar Ministerie niet terug de gevangenis moet. Verdachte Avery. Geen financieel gewin hebben we bij hem kunnen waarnemen. Wel evident ernstig dat hij zijn positie als ambtenaar heeft misbruikt. Avery heeft geen strafblad en heeft zich jarenlang ingezet voor het land Aruba. Maar dit laatste is uiteraard geen vrijkaart voor zijn handelen. We hebben een taakstraf passend en geboden. Eis, gevangenisstraf gelijk aan het voorrecht, dat zijn 18 dagen, plus een taakstraf voor de duur van 160 uur. Voor verdachte Abad. We hebben ook bij hem geen financieel voordeel kunnen waarnemen. Wel ernstig dat hij zijn positie als ambtenaar heeft misbruikt. Over zo'n lange termijn en bij meerdere dossiers. Onze eis voor verdachte Abad is een gevangenisstraf voor de duur van 6 maanden met aftrek dat verdachte al heeft gezeten. Dat is 31 dagen.
verdachte Werleman, Núñez en Mansour. Voor verdachten Núñez, Werleman en Soer zien wij geen noemenswaardig onderscheid wat betreft hun handelen. Ieder van deze verdachten hebben gezamenlijk het land Aruba opgelicht en daar een aanzienlijk wederrechtelijk voordeel mee gekregen. Verdachte Werleman heeft bijna $1 miljoen ontvangen door zijn handelen. Werleman was zelf jarenlang als statenlid politiek actief en werkzaam als ambtenaar. Werleman wist dus precies hoe de hazen lopen. Onze eis: gevangenisstraf voor de duur van 2 jaar met aftrek dat verdachte heeft gezeten en een maximale geldboete van 25.000 florijn. Ook verdachte Núñez heeft een zeer groot voordeel genoten, ruim 8 ton in US dollar. Núñez is veroordeeld ook in onderzoek IBIS. Deze veroordeling zullen wij niet meenemen, maar het is ook moeilijk te zeggen dat wat dit betreft een incident is voor verdachte Núñez. Eis: een gevangenisstraf voor de duur van 2 jaar met aftrek van de tijd dat mevrouw heeft gezeten. Plus een geldboete van 25.000 florijn. Verdachte Mansour heeft een zeer groot voordeel gekregen, ruim $1,5 miljoen. Zijn houding op zitting vinden wij veelzeggend. Mansour heeft niet in voorlopige hechtenis gezeten, mede door het feit dat hij naar de Verenigde Staten was getrokken omdat hij, naar eigen zeggen, geen zin had om aangehouden te worden voor verhoor. Dit, vastkomende te zitten, gaat er wat het Openbaar Ministerie toch van komen. Onze eis: een gevangenisstraf voor de duur van 2 jaar met een geldboete van 25.000 florijn. Verdachte Agens. Verdachte Agens heeft via meerdere projecten meermaals het land Aruba opgelicht en de minister omgekocht. Zij heeft hier groot profijt van gehad, omgerekend 750.000 florijn. Haar handelen vinden we uiterlijk kwalijk. Zij is de drijvende kracht, de architect geweest achter het zaakdossier Tuchan en Elenat. Hierbij heeft ze ook katvangers gebruikt. En alles is te merken dat verdachte Agens van mening is dat regels niet voor haar gelden. Onze eis: een gevangenisstraf voor de duur van 3 jaar met aftrek van de tijd dat mevrouw heeft gezeten. En dat is 46 dagen. Ook zullen wij verzoeken mevrouw een geldboete op te leggen van 25.000 florijn. Verdachte Suzebeek. Verdachte Suzebeek heeft met een bijna niet te voorstellen opportunisme zijn relatie met Sievinger uitgebuit. Voor Suzebeek was het nooit genoeg. Dit tegen de achtergrond dat Suzebeek gewoon als ambtenaar een goed salaris ontving. Vanuit iedere invalshoek heeft Suzebeek zichzelf lopen te verrijken ten koste van de samenleving. Suzebeek heeft het systeem bespeeld vele jaren lang. En Suzebeek is mede hierdoor multimiljonair geworden. Niemand in onderzoek Avestrus heeft zoveel profijt gehad als verdachte Suzebeek. Waarbij verdachte zich ook schuldig gemaakt aan witwassen. Waarbij ook de betalingen van steekping heeft verhuld. Het Openbaar Ministerie meent erbij dat Suzebeek wordt geraakt door de verbeurdverklaring. Maar aan de andere kant zijn wederrechtelijke profijt in deze strafzaak het is zo groot, op zo'n brutale wijze verkregen, dat enkel een langere, onvoorwaardelijke gevangenisstraf passend en geboden is. De eis is een gevangenisstraf voor de duur van 4 jaar met aftrek van de periode dat verdachte heeft gezeten. Dat is 34 dagen en de verbeurdverklaring van het geldbedrag bij de Orco-bank. Tot slot verdachte Sievinger. De persoon die alles mogelijk heeft gemaakt en die als minister een eed heeft afgelegd zich integer in te zetten voor de bevolking van Aruba. De ernst van het feit dat de minister zich op zo'n grote schaal heeft laten omkopen is niet te overschatten. Het handelen van de Sievinger heeft de samenleving van Aruba ook ernstig geschokt. De strafzaak Avestrus domineert maanden, zo niet al jaren, het publieke debat. Sievinger heeft wat dat betreft het land Aruba geschaad en dat rekenen we verdachte Sievinger zwaar aan. En voor de bepaling van de strafmaat hebben we ook gekeken naar straffen die zijn opgelegd in vergelijkbare zaken. Wij hebben deze strafmaat een opsomming gegeven van enkele min of meer vergelijkbare zaken. Deze zal ik niet allemaal opnoemen. Wij zullen de strafmaat ook aan u nasturen, aan uw griffier en verschillende advocaten. Daarnaast zal verdachte Sievinger een ondernemingsprocedure gestart worden en bij deze zegt het Openbaar Ministerie die ook aan. Hierbij is een wederrechtelijk verkregen vermogen vastgesteld door de Landsrecherche
van ruim 900.000 florien. Dat is geld waarvan het Openbaar Ministerie zegt dat hij heeft verdachte verkregen met de misdrijven. Uiteraard zal dat later sprake komen, inclusief de verweren van de verdediging. Maar het geeft wel een indicatie van het profijt wat Sievinger heeft verkregen. Avestus is een corruptieonderzoek, een verhaal dat gaat om de grote geldbedragen. En daar ligt ook het zwaartepunt van de strafeis. Het Openbaar Ministerie komt tot de volgende eis. Een gevangenisstraf voor de duur van 5 jaar met aftrek van de tijd dat verdachte werd vastgezeten. Daarnaast als bijkomende straf. Sievinger heeft zich naar het oordeel van het Openbaar Ministerie gedisqualificeerd als ambtenaar. Daarom kiest het Openbaar Ministerie ook voor de maximale duur van de maatregel van het ontzetten van het ambt en het intrekken van het passief kiesrecht. Dit zou zijn voor de maximale periode. En als u daarbij de strafeis van het Openbaar Ministerie zou volgen, zou dat gaan om een periode van 10 jaar. Tot slot, en ik verzoek u griffier het op te nemen in het procesverbaal, wordt bij deze ook de ontnemingsvordering aangezegd aan verdachting Sievinger. Ik dank u allen veel voor het luisteren. Ja, in alle zaken zal ik de zaak onderbreken tot 12 december voor het begin van de pleidooien. En daar hebben we die hele week voor. Ik hoor nog graag als er in de komende tijd, als er wijzigingen komen in het programma of mensen denken toch meer tijd nodig te hebben, dan hoor ik dat graag. Dat was het voor vandaag. Ik heb begrepen dat u het laatste deel op papier krijgt. Dat zullen we nasturen straks.